Welkom bij de Biocast over het maken van een determinatietabel in Keynote. Een determinatietabel maak je zodat je snel de naam kunt opzoeken van een organisme, een plant, een boom of een dier. Let wel, je maakt hem alleen voor je eigen omgeving. Dus je kunt hem alleen maar daar gebruiken, dus in de buurt van een school. Ergens anders kan die wel eens helemaal niet kloppen. Je gaat een schema maken. En een schema zoals dit is wel handig als je organisme A wilt opzoeken, maar organisme G of H, daar heb je wel 7 vragen voor nodig. Je snapt, dat is niet zo handig, want je wilt juist snel werken. Dus beter kun je zo'n schema maken. 1, 2, 3 vragen en je bent al bij organisme A en B. Maar dat geldt ook voor organismen C en D, E en F en G en H. Met 3 vragen ben je er altijd. Nou, hoe krijg je dat nou voor elkaar? Je maakt 2 ongeveer even grote groepen. Bijvoorbeeld met de vraag, zijn het zoogdieren? We gaan verder met zoals het bij ja staat. De volgende vraag is, leven ze in het water? We gaan verder met de organismen die bij nee staan. En de volgende vraag is het dier zwart met wit? Als het nee is het de vos? En als het ja is het de panda? Voorpagina en opmaak van je Keynote document. Je maakt eerst een voorpagina met daarop de foto's van je bladeren. Maak de basispagina voor je vragen. Je ziet hem rechts onderin staan. Een knop voor ja. Een knop voor nee en een knop naar de laatst bekeken pagina, laatst bekeken dia. Een knop naar de voorpagina, dan kopieer je dia's net zoveel als je nodig hebt en zet je vragen erin. Dan maak je de einddia's. Kopieer een dia met de vraag nog een keer, haal de vraag en de ja en nee knop weg. Je kopieert die dia net zo vaak als je bladeren hebt en zet de foto van het blad erin. Zet erbij hoe het organisme heet. En maak nu de links voor de knoppen. En hoe dat gaat, zie je in de volgende film. Ja, je hebt nu 3 dia's en daar moeten een aantal links in komen. Als eerste de ja. Daar wil ik een link in maken. Daarvoor selecteer ik die ja. En dan moet ik hem hier aanvinken. Enable as a hyperlink. Ik moest hem even dupliceren, want hij was nog niet van mij, zei hij. Dus ik selecteer hem weer hier. En ik enable hem als een hyperlink. En ik wil dat hij gaat naar, in dit geval is dat de volgende, maar ik wil hem een nummer geven. En ik wil dat hij naar dia 3 gaat. Als ik dan later nog wat verandert, gebeurt er niks. Enable as a hyperlink en ik geef het nummer van de dia in. Oké. Dan kom ik bij deze. Daar wil ik de home in ieder geval geven, dus die selecteer ik weer. En ik ga weer naar de hyperlink toe. En enable as een hyperlink. En de home slide was slide nummer 1. En ook die heb ik in orde. Dan moet ik de vorige. En weer natuurlijk enable as een hyperlink. Maar let op. Ik kan nu kiezen tussen de laatst bekekene en de vorige. In dit geval zou het ook de vorige kunnen zijn, maar ik wil dat die altijd naar de laatst bekekene gaat. Dus als er wat verschuift, dan blijft dat toch degene die het laatst bekeken is. Oké, die staat er ook in. Dus ik heb de homepagina, ik heb deze, met deze, die moet ik ook nog eventjes doen. Bij deze moet die naar de eerste. En bij deze moet hij naar de laatst bekekene. En zo moet je op elke pagina
alle knoppen activeren. Ik ga hem eens bekijken wat er gebeurt. En ik had hier een vraag en als ik ja klik, dan kom ik precies hier. Hiermee kom ik weer terug bij het begin. En ik doe hem zo. En ik wil naar de vorige en ik kom weer bij de vraag. Je ziet dat het werkt. Hey, veel succes met het maken van je links in Keynote. En als je zo je determinatietabel gemaakt hebt, wordt het tijd om te controleren. Controleer of alle links werken als je de presentatie afspeelt. En als dat zo is, lever je hem in via Teletop. Hey, veel succes en tot de volgende keer!